stukspel van Geleen. Dat is de kano, dat is de kano. Ik zo op bed, die zingt nog helemaal oude school. Ik ben zo blij dat ik de lucht niet ken, dat ik voor ik me voel. Ik ben zo kwetsig dat ik zo op bed, ik heb mezelf niet aan de vloer. Beste jaren zo maar worden, maar zal die nu zo verder, dus daar ik mee zo goed. Ik ben zo trots dat ik het zo goed ben. Die schijnt nog helemaal van de stoel. Ik ben zo blij dat ik de lucht niet ken, dat ik voor de groene voel. Ik ben zo trots dat ik het zo goed ben. Ik ben mezelf niet aan de koers. Beste vaders of maar wat ik doe, maar stel die me zo verder. Tussen ik die was niet doet. Ja, wacht even. Wat er even gaan doen, dat verzorg ik op de receptie. En dan zorg ik dat je allemaal nu had met heel veel ver. Penningmeester, secretaris, maar nog, ik cover ook even de wacht. Zoals de zus, centermeester, secretaris en de voorzitter.
fantastisch dames, dankjewel. Ja, lief Kronkelaren. We zitten hier ook nog vergeten dat de wintertijd al lang is gegaan. Dat is echt een uur later. En er wordt me gewoon echt de mond gesnoerd. Ook nog. Dat is lekker binnenkomen. Voordat ik je felicitaties ga overbrengen. Dus hing op, spreekt iets 5 minuten. Daar hebben we een 0 achter gezet in de gang. Dus dat is nu 50. Maar ik houd het korter dan 50. Dit past trouwens wel veel beter bij een prinses. Dus ik zou zeggen, zo blijven lopen. Ik moet toch even terugkomen op vorige week. Ik had ze wel 5 minuten ophangen, maar dat moest ze bij ons ook doen. Dat hebben ze niet gedaan. Dus toen was met het waterbonnen aanzetten die we ooit eens een keer met hebben genomen. En ja, daar moet ik natuurlijk een reactie op geven. Ja, dat van het eten, dat was al geregeld. Maar er moest een bonnen krijgen of ze gaan. Ik weet niet of het vergeten zit, maar bij ons op de zitting heb je volgens mij een rondje gekregen. Dat zei de penningmeester namelijk. Ja, dat zijn dus al een aantal bonnen, maar ik weet niet of het er 20 waren. Dus, maar ik heb met die twee, dus even de plus. Ja, het fatsoenlijke zak is te duur. Als eerste testen we met een 6 met 10 bonnen, alsjeblieft. Die zijn van de reunie, maar die zijn wel 16 jaar oud. En als je goed naar de regels kijkt, dan moet de oetwater dat aannemen. Want die zijn namelijk ooit een keer verkocht. Waarschijnlijk voor 1 euro. Dus je kan ze gewoon inzetten. Veel plezier daarmee. Dan nog het anders. Toen hebben ze een bon voor een gratis massage. Hè? Nu weet je dat coronamaatregelen zijn afgeschaft, maar weer hebben we bij de showfotten gezegd dat we voor bepaalde omstandigheden ze toch nog gewoon hanteren. En dat geldt ook nog langer voor dit geval, dus ik kan me beroepen op 1,5 meter afstand. Dat kon ik niet doen, maar ik heb wat anders voor licht. Hier, ik heb het zelf op de rugkant. Alsjeblieft. De andere kant, daar kan ze voor van alles gebruiken. Daar kan ze zelf wel invullen. Ik kan ze als plasgoedje gebruiken. Je kan ze het aan de voet met plaatsen, dat kan ook. Dan kan ze ook voor de zoon gebruiken, dat snapt ze wel. Ja, ja, veel plezier ermee. En dan veert op de medailles gewoon. We hebben die met de pitchmedic de halve prijzenkasse leggen boven. Gewoon maar echt de hoofdprijs voor danken. Maar we hebben ook fruitmandjes gewonnen. Als ze dat nu deze, dan halen we wel eerst de keertjes erop. Wenst u veel beterschap. Alsjeblieft. Ja, nu staan we weer kiet, toch? Ja, de kunst wel weer niet kwijt. Nou, dan gaan we nu even naar de medailles en dat begin ik met dich, Ron. Gefeliciteerd met die jubileum. Voor dit uiteraard de jaarorde van ons en dat wil ik laten doen door Giovanni de Nist. Kronkelaren brengt goed. Dan gaan we naar de oud-jeugdprins en naar de jeugdprins. Gelukkig ging het te horen, het naam is niet mijn sterkste punt. Nigel, de eerste, uiteraard, toen hebben ze de jaarorde van ons nog niet gekregen, dat gaat nu gebeuren. Dien, voor dich natuurlijk ook als jeugdprins, maakt er een fantastisch seizoen van. Voor u allebei de jaarorde van de Shoutfotten en dat gebeurt uiteraard door onze jeugdprins Dien de eerste. Beginnen we met Nigel en dan mag ze dan meteen doorgaan naar Dien. Kronkelaren goed. Kronkelaren goed. Ik zeg, ik ben niet goed in namen, maar natuurlijk, de jeugdprins is niet zo moeilijk. Ja, dat uiteraard. Ja, Anne, dan voor dich natuurlijk ook de jaarorde, de eerste prinses hier in de wereld staat. Fantastisch idee, geweldig gedaan. En daar moeten we zeker
Jules Wereld staat erin uit en ik stel voor dat de Vlarense de volgende prinses moet komen. Goed maar. Nee, dat wil toch niet. Anne van Dijk, ook de jaarorde van ons en het gebeurde dat je gewoon niet finished. Gewoon kleren, goed? Veel. En dan tot slot onze... Hoe stonden ze? Ah, daar stond ze, ja, dat ziet men. Nog een schone dans van onze duo, onze jubilarische. En dat is het muzikale slot, wat ik heb genoeg gezegd. Ik zou zeggen, maak er een schoon vastelovend seizoen van. En doe het muzikale, artistieke woord aan onze danspolitiek. Beste Zandvoort, natuurlijk hebben we altijd het laatste woord. Geweldig dat we zo met elkaar de draak in steken. Dat is schoon, dat is vastelovend en dat is de grens opzoeken. Ja. Dankjewel. Ollie!
Dankjewel.